Nou, fijn dat jullie er zijn vanavond. Welkom. We gaan verder onze reis vervolgen. Vandaag is het thema het keelchakra, wat ook wel halschakra genoemd. En in het Sanskriet heet het Vishuddha. En ik zat vandaag een beetje te voelen van, oké, waar staat dat keelchakra voor mij voor? En ja, ik moest heel erg denken terug aan mijn kindertijd. Dat als er iets gebeurde, dat ik altijd zo'n enorme brok in mijn keel kreeg. Alsof ik direct hier zo'n band kreeg, op slot ging. En meestal ging ik dan naar mijn kamer. En dan ging ik dan een beetje aan ik had zo'n mooi bureautje. En dan ging ik dan aanzitten. Tot op een gegeven moment mijn vader dan boven kwam. En dan hoorde ik hem al komen via de trap. En dan dacht ik altijd, oh nee, niet mijn vader weer. Nou, ging hij op bed zitten. En dan zei hij altijd, volgens mij is er iets. Nou, en op dat moment dan barstte ik altijd in tranen uit, want dan had ik iets al heel lang opgekropt. En ik vond het heel moeilijk om mezelf te uiten. En dat is sowieso voor mij een levenslang proces. En het leuke is wel dat het bij mij niet op de gangbare weg is gegaan in de zin van, nou, vooral via je woorden en je communicatie uit. Mij heeft eigenlijk de bevrijding heel erg het zingen gegeven. Door eerst mezelf te uiten via klank. Dus niet zozeer in liedjes of in woorden, maar juist de klanken die wilden komen om die te uiten. Dat heeft mijn keelchakra meer vrijgemaakt. En nou, nu mag ik het steeds meer doen via woorden, dingen overbrengen. En ja, af en toe denk ik nog wel eens terug aan dat kleine meisje aan dat bureau met dat keelchakra helemaal dicht. En ik denk dat we dat allemaal wel herkennen. Hè? Dat soms iets gebeurt in je leven en dan of je moet even slikken. Of je nek gaat langzamerhand steeds vaster zitten tot iemand zegt van, zal ik even je nek masseren? En die ontdekt dat het zo ongeveer een stuk beton is geworden daar. Ja, dus dat keelchakra, daar is wel een heleboel om te doen. Dus ik ben heel blij dat we vanavond hier alle aandacht aan kunnen besteden. Want voor mij ligt er ook heel veel kracht besloten in dit chakra. En ik ga zo dadelijk uitleggen waarom het ook heel erg voor mij voor kracht staat. Allereerst nog even terug naar keelchakra, halschakra, Vishuddha in het Sanskriet. En Vishuddha betekent zuiverheid. En het gaat om de kwaliteit dat je zuiver jezelf kan uiten. En daarmee gaat het ook over, kun je vanuit een diepe innerlijke stem, dus dat wat je van binnen voelt, kun je dat waarnemen, kun je dat voelen en kun je dat expressie geven. En veelal via het woord, het gesproken woord, maar het keelchakra staat ook voor creatieve expressie. En als we even terugbladeren, onze reis door de chakra's, dan zijn we natuurlijk begonnen bij het eerste chakra. Dat staat voor de veilige basis, voor de fundering en de ruggengraat. En daarmee jezelf ook hier je eigen plek kunnen geven, vanuit die veiligheid in jezelf. En vandaar is het ook makkelijker om die connectie, die verbinding naar de ander te kunnen maken. En daarvan te kunnen genieten. Te kunnen bewegen en kunnen meebewegen met het leven. En het derde chakra, het element vuur, dus aarde, water, vuur. Dan kun je iets kracht bijzetten. Je voelt wat meer je ik. En je zet dat kracht bij, dus je kunt een beweging maken. Je kan iets neerzetten. En daar heb je een stukje vuur, energie bij nodig. Dan het hartchakra, element lucht. Dus hier kun je ook die verbindingen maken, maar gaat het veel meer over een stukje gelijkwaardigheid. Dus het gaat niet meer zozeer over je eigen behoeftes vanuit je ik, vanuit jouw emoties. Maar hier kun je even goed voelen wat voor jou belangrijk is. Maar je kan degene die naast jou staat gelijkwaardig ontmoeten. Dus je ontdekt eigenlijk, ik en jij is samen wij en samen zijn wij één. En als we dan die 4 elementen hebben gehad, dan komen we bij het 5e element in het keelchakra, dat is ether. En ether is natuurlijk de ruimte waarin het allemaal kan plaatsvinden. En in dat ether-element ontdek je dat je door die reis zoveel kan ontmoeten, zoveel kan ervaren, zoveel kracht kan bijzetten. Maar dat daarin nog steeds ook iets is wat uniek is aan jou. En dat unieke is datgene wat jij in de wereld kan brengen. En wat jouw expressie is. Je zou het kunnen zien, als het gaat over tonen, jouw unieke klankkleur. De kwaliteiten
van die essentie van jouzelf tot uitdrukking brengen, hebben natuurlijk alles te maken met jezelf kunnen communiceren, in woorden kunnen uitdrukken. Zuiver kunnen spreken naar jezelf en de ander. Introspectie, inspiratie kunnen voelen, anderen ook kunnen inspireren. Ook onthechten. Het tweede en het vijfde chakra zijn met elkaar verbonden. En het tweede chakra gaat over hechten. Hè? Dus iets naar je toe willen halen, ergens naartoe willen. Dus het heeft te maken met ook een stukje willen bezitten. En het vijfde chakra gaat veel meer over, in die ruimte die ik ben, kan ik het ook weer loslaten. Want ik weet dat het gelijkwaardig is. En daarin is het goed. En in die gelijkwaardigheid kan ik ook zonder oordeel de ander laten zijn. En ook zonder oordeel mezelf laten zien en uiten. Nou, als het chakra uit balans is, dan kun je natuurlijk voorstellen dat je problemen hebt met jezelf uiten, om je grenzen aan te geven. Misschien dat je stottert of af en toe hapert. Dat je juist heel veel praat, om maar de ruimte te vullen. Of dat je eigenlijk wat meer terugtrekt, onopvallend bent en denkt, laat ik mezelf maar niet horen. Ik geef even geen mening of ik pas me wel aan de mening die er wordt gezegd, aan de algehele opinie. Kans dat je problemen hebt met de schildklier. Schildklier is namelijk verbonden met het keelchakra. Wat ik al zei, de nek heeft er ook mee te maken. Dus nek- en schoudergebied wat dan erg gaat vastzitten. En ook diepe emoties, bijvoorbeeld depressie of verdriet, kan zelfs te maken hebben juist met het keelchakra gebied. Dat je het moeilijk vindt om jezelf te uiten. Dus daarmee gezegd hebben, kun je je voorstellen dat dit chakra heel veel kracht in zich draagt op het moment dat dit meer open is. Het ontwikkelt zich tussen 28 en 34 jaar, waarin we ontdekken van in die periode na de puberteit ervaren we en na de ontwikkeling van het hartchakra, waarin we die liefdevolle verbindingen meer gaan ontdekken, dan ontdekken we ook van hierin kunnen we ook steeds meer onszelf zijn. Ik heb het symbool meegenomen van Vishuddha, van het keelchakra. De kleur is lichtblauw, het element is ether. Het is een lotus met 16 bladeren. En in het midden zie je ik kan er wel even iets dichterbij komen. In het midden zie je de driehoek, maar nu de driehoek naar boven gericht, dus als een trechter. Dus nu gaat de energie omhoog. Dus we hebben nu met de onderste 3 chakra's meer de aardse dimensie, ons aardse zijn verkend, wat veel meer gericht is op onszelf behaald, op ik. En nu gaan we eigenlijk die verbinding maken met onze spirituele dimensie, dus meer de wereld van energie, vibratie en frequentie. Dus die 16 blaadjes, de trechtervorm. We zien hier de olifant. De olifant staat ook stevig met de poten op de aarde, maar die slurf heeft eigenlijk een link naar de hogere dimensies. Dus de olifant is vanuit India gezien een dier wat belangrijk is, omdat het de verbinding maakt tussen de aarde en de hemel. In het midden zie je die cirkel, die ook de maan symboliseert. En die cirkel staat dus voor die ruimte, die ether-energie, waarin alles plaatsvindt, waarin alles kan zijn. Nou, stenen die ik heb meegenomen. Kyaniet. Helpt bij de schildklier. Ik weet niet zeker of deze erbij hoort, maar ik heb ook vooral naar de kleuren gekeken. Want vaak kun je aan de kleur van de steen ook al zien bij welk chakra die hoort. Deze is de labradoriet, ook al is die geslepen in een hart. Voelt u voor mij ook wel heel verbonden met een stukje bescherming, maar ook vanuit op een hele zachte manier jezelf kunnen uiten en kunnen laten zien. En dat is ook wat deze steen doet. Dit is de Amazoniet. En de Amazoniet, het woord Amazone zit erin. Hij komt ook uit de Amazone, Zuid-Amerika. Ik vind het ook wel een beetje een avontuurlijke steen die je uitnodigt om ook dingen te durven. Dus daarmee staat hij voor mij ook voor, durf je ook jezelf te laten zien en je grenzen een klein beetje te verkennen. En ook het onbekende te ontmoeten. Als laatste de plek op aarde. Egypte. Piramide van Cheops.
Staat in verbinding met de kracht van de stem. Voor mij ook tevens in verbinding met de pijnappelklier. Ga ik volgende les nog iets meer vertellen over de magie van de piramides. Maar met de aardechakras gezien staat de piramide van de Cheops voor het keelchakra. Nou, we gaan vandaag wat extra klank maken, ook zingen. En we gaan natuurlijk de yogales in. En we starten zo met een meditatie. Waarbij we komen zitten op onze onderbenen. En wat we gaan doen is onze tong zo dadelijk naar buiten steken. Nou, we zijn toch niet live. Ik kan jullie toch niet zien. Dus je kan hem zo ver laten gaan als je wilt. Ik doe het zo dadelijk even voor. Dus jullie kunnen eerst even van mijn tong genieten. Ik ben niet met de schraper overheen gegaan. Dus ik heb geen idee hoe het ervoor staat. Maar wat deze ademoefening doet, is door die tong ver naar buiten te steken, opent dat het keelchakra. Je kan daarbij ook je vingers nog gebruiken. Het heet de lion's breath, dus de leeuwenademhaling. Dus je ademt dadelijk in. En met de uitademing zet je je vingertoppen wat krachtiger in je bovenbenen. En je ademt uit met de tong naar buiten. Adem die weer in, gewoon via de neus en uitademend door de mond en met de tong naar buiten. En de vingertoppen in de bovenbenen. Dus het feit dat kun je eventueel ook nog met je benen iets wijder zitten. Daarmee maak je nog iets meer verbinding met de grond. Dus voel even wat voor jou fijn is. Kies even jouw positie. Dus we gaan gewoon meteen starten met de ademhaling. En daarna gaan we even kort de meditatie in om nog meer te verbinden met het keelchakra en wat daar aanwezig is. En van daaruit gaan we de yogales in. Je kan eventueel een kussentje of een deken die ze onder je zitvlak zetten om wat hoger te komen zitten. Oké, leg je handen neer op je bovenbenen, rol even je schouders naar achter. Open daarmee de borst, breng de schouderbladen iets meer bij elkaar. Dus voel hoe je zit in een open houding. En kijk ook of je die houding in deze oefening open kan houden. Dus niet in je schouders of in je rug gaan zinken. Blijf mooi rechtop zitten, zo'n lange lijn van je stuitje tot aan de kruin. Trek de kin een klein stukje in. Dus voel eerst gewoon even hoe je zit. Adem een aantal keer in en uit. En neem even je eigen houding waar. En maak de ademhaling nog iets breder. Dus duw die ademhaling ook naar de flanken. En duw die ademhaling ook naar de schouderbladen aan de achterkant van de rug. Voel de ruimte die ontstaat voor de adem. Breng de ademhaling via het middenrif nog wat meer naar de buik. En adem zacht en ontspannen uit. En kijk of je gezicht wat meer kan ontspannen. Je kaken en je spieren in je gezicht. Je tong losjes in de mond. Oké, en roep dan de kracht van de leeuw in jouzelf aan. En je mag daar een eigen voorstelling of een eigen gevoel bij hebben. Het kan een hele krachtige leeuw zijn. Of een leeuw die misschien net heeft gegeten en rustig ligt te baden in de zon. En adem je zo de volgende ademhaling in via de neus en uit met de tong naar buiten en met de vingertoppen in de bovenbenen gedrukt. Adem in en uit. Adem nog een keer in. In. En uit. Ga in eigen tempo verder.
gooi de tong ver naar buiten. Dus nodig jezelf echt uit om met een lange tong open naar buiten te ademen. Het ziet er goed uit. Wat ik zo vanaf hier kan zien, top. Oké, adem voor jezelf nog 10 keer. En gooi nog even alles erin. Alsof je echt heel diep vanuit de buik die uitademing naar buiten toe werkt. En die vingertop ook echt even krachtig in de bovenbenen duwt. Hou die borst open en de schouderbladen achter bij elkaar. En maak de laatste ademhaling zo krachtig mogelijk. En als je daar nog de Lion's Roar, dus de leeuwengrom bij wil maken, dan ben je welkom. Zijn toch geunmute, jullie tenminste. En buig dan je hoofd voorover en kom even liggen in de kindhouding. Breng de knieën iets naar buiten. Breng de handen naar achter met de handpalmen open naar boven. Ontspan de schouders. En laat ook in deze houding de ademhaling diep zinken. Breng de ademhaling naar de buik. En voel het immense verschil tussen die open houding van de leeuw en nu deze kleine, geborgen, koesterende houding, maar veel meer naar binnen kerend, naar je innerlijke stem luisterend van de kindhouding. Ontspan je bekken, je bekkenbodem. Span eventueel 1 keer je kringspier even aan en laat los. En maak ruimte in deze houding voor dat wat op dit moment in jou leeft. En kijk of je jezelf daarin kan omhullen, dat het mag zijn. Precies zoals het is. En ook al keuren we sommige emoties af, hebben we een oordeel daarop. Kijk of je dat voor vandaag wat meer kan laten zijn zoals het is. Een uitnodiging voor oordeelloosheid. Om daarin jouw unieke expressie juist tot uiting te laten komen. En maak in de kindhouding de ademhaling nog wat breder, wat dieper. En laat jezelf nog iets meer zinken in de mat. Laat je schouders hangen. En daal wat dieper af naar jouw essentie. En laat je dan even leiden door jouw eigen adem.
naar jou. En adem dan de volgende 2 ademhalingen iets dieper in en uit. En kom dan op handen en knieën in het tafeltje. We maken de ruggengraat even wat meer los met de cat-cow. Dus inademend voor je kou. Breng de schouders naar achteren, maak de rug hol. Kijk op en omhoog. En laat je ogen nog wat verder omhoog kijken. Voel de kromming in de rug. Adem uit. En volg de uitademing. Breng de kin op de borst. En span als laatste je navel even aan. Breng de navel richting de ruggengraat. Laat los en als vanzelf stroomt de inademing naar binnen. En draai nu ook de ellebogen een klein beetje naar buiten. Tegelijkertijd naar binnen en naar buiten. Dus breng ze een beetje zo naar binnen gekeerd. Om wat steviger te staan. Kijk opnieuw op en omhoog. En adem weer uit. Kin op de borst. Span navel aan. Breng de navel richting de ruggengraat. Dus maak een krachtige vibratie eigenlijk hier. Dus span echt stevig aan. En laat dan los. En voel als vanzelf de inademing naar binnen komt. En volg die inademing met jouw beweging en kijk opwaarts. Breng de schouders nog iets meer naar achteren. Schouderbladen bij elkaar. En opnieuw stevige armen. Adem uit. Maak bol en kijk naar binnen. Kijk richting de navel, die aangespannen is. En als je loslaat, stroomt de inademing. En kijk dan op en kijk naar buiten. En volg zo even je eigen stroom. Dus maak jouw beweging hol en bol, in en uit, binnen en buiten. En als je het fijn vindt om wat te versnellen, doe dat. Misschien nog wat meer vertragen. En check nog even of je pols en je schouders in één lijn zijn, net als je knieën en je heupen. En opnieuw laat de bewegingen ontspannen komen. Dus perfectionisme kan ook een uiting zijn van een wat overactief keelchakra. Dus laat vooral het perfectionisme vanavond los. We zijn al goed begonnen met de Lion's Breath. Met die tong naar buiten. Om even eventuele schaamte of gevoelens van jeetje, wat gaan we nu dan weer doen met die von los te laten. En maak dan de laatste 2 cat-cows. Zet dan de handen wat verder naar voren op de mat. Breng de schouders boven de polsen. En uitademend breng de ellebogen naar achteren en maak de lage plank in de borst de mat. Rol door, rol de schouders naar achter en duw jezelf op en omhoog. Kom een klein stukje op. Dus dan hou je de ellebogen nog steeds dicht bij elkaar. En als je de ruimte hebt, duw jezelf nog iets verder op in de cobra. Je kan de benen spreiden als je wat minder druk wil. Heb je de ruimte, breng de benen achter bij elkaar. Ontspan de bilspieren. En laat de adem via de keel naar beneden afdalen. En breng deze naar de onderrug. En breng nu
met de volgende inademing je hoofd over je linker schouder. En misschien lukt het je om naar een van je voeten of beide voeten te kijken. Adem uit. En met de volgende inademing breng je je hoofd weer naar voren. Adem je uit met je hoofd in het midden. En dan opnieuw inademend kijk over je rechterschouder. En adem uit, blijf over rechts kijken. Kom weer terug naar het midden. 1 ademhaling midden. Adem in voor links. En ontspan in die uitademing. Kijk hoeveel ruimte er ontstaat van binnenuit. Keer weer terug naar het midden. Adem in voor rechts. Kom terug naar het midden. En nog 1 in je eigen tempo. Over links en over rechts. En als je weer terug bent in het midden, kom je met de volgende uitademing heel rustig naar beneden. En dan duw jezelf op. Kom je opnieuw even in het tafeltje. Maak daar de rug even helemaal bol. Als contra-beweging, dus daarmee ontspannen we die rug weer. Zet dan je handen opnieuw naar voren, zet de tenen eronder. En duw jezelf op en omhoog in een neerwaartse hond. Duw om beurten de hakken in de mat, spreid de vingers aan de voorkant. En denk weer even aan de wijsvinger en de middelvinger. Maak daar een V van. En laat die naar voren wijzen om goed grip te hebben. Dus duw de handen weg. Aan de achterkant duw je de voeten in de mat. Voeten zijn op heupbreedte. En kijk of je je hoofd zoveel mogelijk in lijn met je armen kan houden. Niet dat je hoofd nog deels opkijkt, of dat je hoofd helemaal laat hangen. Dus je hoofd is actief, maar in lijn met je armen. En ga op zoek naar jouw adembeweging, of je die samen kan laten vallen met het ombeurten de hakken in de mat duwen. Heel goed, hou nog even vol. En dan met de volgende inademing breng je linkervoet tussen je handen. Zet dan je achterste knie op de mat. Wat we zo gaan doen is op een inademing brengen we de armen naar achteren. Je buigt je hoofd. En kom dan met de uitademing op en omhoog. En dan blijven we even hier. Dus blijf in deze houding. Als je de ruimte hebt, kun je eventueel je achterste voet nog optillen. Wordt hij wat zwaarder. Zet de tenen in de mat. Dus de tenen van de achterste voet wijzen naar voren. Dus kies even jouw positie. Adem in. En eerst de armen naar achteren. En uitademend rijk op en omhoog. En buig een klein stukje naar achteren. Ontspan de nek ook naar achter. Open het keelgebied. En voel even of je de armen wat dichter bij elkaar wil brengen. Of juist wat verder open. Zak iets in het bekken. En adem in en uit. Rijk naar de hemel.
Eén diepe in- en uitademing. En met de volgende uitademing kom rustig naar voren. Zet de handen neer. Zet je knie op de mat. Kom weer even in het tafeltje. En draai nu even rondjes met je bekken. Dus in plaats van hol en bol, maak nu rondjes van rechts naar links. En kijk dan of je dan ook je schouders een beetje mee kan bewegen. En maak dan rondjes de andere kant op. En denk aan de schouders en laat dan je hoofd nog een klein beetje meebewegen. Dus nek nog iets meer ontspannen, maar het hoofd beweegt mee. En maak dan de bewegingen wat kleiner en val weer stil in het midden. Breng de handen naar voren, tenen aan de achterkant eronder. Duw jezelf op en omhoog, opnieuw in de neerwaartse hond. Breng nu vanuit hier je rechtervoet tussen je handen en je linkerknie achter op de mat. Gaan we zo naar dezelfde houding. Dus als je wil, kun je ook je achterste voet, de tenen op de mat zetten, tenen wijzen naar voren. Dus kies even jouw positie. Inademend breng de armen naar achteren, zwaai ze wat verder op en omhoog. En met de uitademing rijk omhoog. En adem door. Spreid eventueel de armen. Schouders zijn laag. Kijk op. En voel je een krachtige ademhaling kan halen uit de buik. Maak de ademhaling breed. Heel goed, nog eventjes. Adem nog 1 keer krachtig in en uit. En kom met de volgende uitademing naar voren. Breng de knieën op de mat. En kom even zitten in kleermakerszit. Mag je de handen op de schouders leggen. En dan rollen we de schouders nog even wat meer los. De ellebogen voor bij elkaar te brengen. En achter de schouderbladen bij elkaar. Maak grote cirkels. Heel goed. Dus maak het gebied hier lekker los. Draai dan nog even de andere kant op. Opnieuw voor de ellebogen bij elkaar. En achter de schouderbladen dicht bij elkaar brengen. Dat opent nog wat meer het borstgebied. En kijk ook of je de schouders ook echt kan laten zakken. Dus die kun je meenemen in de beweging en dan zakken ze nog wat dieper naar beneden. Dus daarmee openen we dat hals- en nekgebied. Dus we maken dit echt lang. Dus daarmee nemen we ook echt die ruimte in.
Maak dan de laatste 2 cirkels. En de armen even terug. Mag je de handen in namaste voor de borst brengen. En wat we zo gaan doen is een soort, nou laten we het een raketje noemen. Een raketje die gaat opstijgen, dus inademend. Dan gaat de raket richting het universum. En uitademend maken grote cirkels. Maak die ruimte, die cirkel waar alles kan ontstaan. Inademend kom op en kijk naar. Dus kijk omhoog. En uitademend duw de handpalmen naar buiten. Dus maak die ruimte voor jou. Inademend op. Kijk na. En uitademend handen naar buiten. Duwend. En vervolg in jouw tempo. En voel je stevig, zit nog steeds verankerd op de grond. Dus je hoeft niet met de raket mee op te stijgen. Dus laat je arm omhoog gaan, je blik is op. En verder ben je stevig gegrond, geaard, met je stuitje op de vloer. En je ruggengraat is lang. We halen nu ons zwemdiploma voor het universum. Met de schoolslag. Nog 2 keer. Leg dan je handen weer terug op je knieën. Wat we zo gaan doen is op een inademing breng je linker schouder op. En als vanzelf daalt je rechter schouder af. En met uitademing breng je dan je rechter schouder op. Dus het ziet er als volgt uit. Doe het in je eigen tempo. En kijk of je je handen heel losjes op je benen kan leggen. Je vingertoppen zijn ontspannen. En je zit er rechtop. Dus voel die lange lijn ook aan de nek, aan de achterzijde. Heel goed, we gaan nog heel eventjes door. Laat je ademhaling nog iets breder en iets dieper zakken. Nog 2 keer. En laat de schouders even ontspannen zakken. Voel even na. Breng de handen opnieuw op de schouders. Eenzelfde soort oefening is vanuit de Kundalini Yoga. Dus daarin gebruiken we ook veel de adem. Om echt te openen en soms ook juist onszelf in een wat lastigere positie te brengen. Dus we geven ons lichaam daarmee eigenlijk een beetje compressie en druk. Om juist uit te nodigen om die spanningen los te laten. Wat we zo gaan doen, op de inademing draai met je bovenlichaam naar links. En met de uitademing adem je uit naar rechts. In weer naar links. In naar links, uit naar rechts. En onderzoek dan even wat fijn is voor je hoofd.
Ik vind het ook fijn om mijn hoofd juist echt mee te laten bewegen. Dat ik letterlijk en figuurlijk ook wat meer uit mijn hoofd ga. En gewoon de beweging op een gegeven moment als vanzelf laat ontstaan. Blijf rechtop zitten. Dus maak weer die lange lijn richting de kruin. Heel goed. Ga nog één laagje dieper. Dan kan je hoofd denken van, oh my god, ik word duizelig. Of hoe lang duurt het nog? Gedachten die jou proberen af te leiden van deze beweging. Kijk of je jezelf nog één laagje dieper kan laten gaan. En laat dan de ademhaling iets rustiger worden en daarmee de beweging ook. Stop niet in één keer, laat jezelf naar dat midden terugkomen en neem daar even de tijd voor. En breng dan je armen langs je lichaam, breng je handen terug op je knieën. Voel even na. Strek dan de benen voor je uit. Laatste paar houdingen. Zet de handen naast je neer. Zet dan de voetzool op de mat. En dan gaan we eigenlijk naar het omgekeerde tafeltje, reverse table. Dus dat betekent dat je vingers naar voren wijzen, je schouders naar achteren duwt, je borst opent, duw je het bekken op en omhoog. En je blijft hier in het omgekeerde tafeltje. Kijk of je je voeten en je knieën in één lijn kan krijgen. En als laatste laat je hoofd hangen naar achter. Dus je opent daarmee opnieuw dat keelgebied. Je voelt hier een compressie in de nek. Dus als je het fijn vindt, geef dit gebied wat extra aandacht. Door de adem hier heel bewust langs te laten gaan. En laat dan je adem wat dieper gaan naar je buik, naar je bekken. En ga dan op zoek naar de ontspanning in deze houding. Maak de ademhaling rustig en kalm.
laat dan langzaam het tafeltje weer een inklaptafeltje worden. Dus breng je zit vlak naar beneden. Strek de benen voor je uit. Kom rechtop zitten voor de laatste houding. En dan gaan we nog 1 of 2 mantra's samen zingen. En inademend breng weer de namaste voor de borst. Laat de handen opgaan richting de hemel. Strak jezelf uit en op. Maak jezelf lang. En vanuit je onderrug breng jezelf nu naar voren. Dus eerst de onderrug en de buik richting de bovenbenen. En als laatste laat je armen gaan. En kom dan in de vooroverbuiging. En als laatste buig je hoofd. Mijn ademhaling is rustig en kalm. Ik vind de ruimte in mijzelf om mezelf te mogen zijn. Ik adem alle ruimte in. En ik adem alles wat dat in de weg staat uit. Ik ken mijn plek. Ik mag er zijn. Ik laat mezelf zien en horen. Dit is mijn thuis. En soms geven woorden bevestiging, weerstand, gevoelens, sensaties. Kijk of je alles kan laten zijn wat er is. Zonder verhaal, zonder oordeel, zonder overtuiging. Kijk of het mag zijn in die ruimte. En buig je hoofd voor dat wat groter is dan jezelf. Juist vanuit liefde voor jezelf. Voel de lengte van je benen, van je lichaam in deze houding. En laat je adem nog iets meer naar binnen gaan. En vul de hele ruimte aan de binnenkant van je lichaam op met de adem. En laat het van daaruit naar buiten stromen. Door je lichaam heen, door de poriën van je lichaam, in die ruimte. Stel het jezelf voor als een enorme bal van energie. En laat dan de klanken van de volgende mantra op je inwerken. Myself in the simple things coming from the earth. I find myself in the sun that shines and the water that speaks to me. And listen to the wind and listen to the water, hear what they say.
myself in the simple things coming from the earth. I find myself in the simple things coming from the earth. I find myself in the sun that shines and the water that speaks to me. And listen to the wind and listen to the water, hear what they say. Sing hey ya, hey ya, hey ya, hey ya, hey ya, hey ya. Sing hey ya, hey ya, hey ya, hey ya, hey ya, hey ya. I find myself in the simple things coming from the earth. I find my joy in the sun that shines and the water that speaks to me. And listen to the wind and listen to the water, hear what they say. Sing hey ya, hey ya, hey ya, hey ya, hey ya, hey ya. Sing hey ya, hey ya, hey ya, hey ya, hey ya, hey ya. Gaan we nog maar één hartsong. Earth and sky, sea and stone, hold this land in sacredness. Dus voor mij staat dit heel erg voor die elementen van de aarde en de ruimte waarin het alles kan bestaan. En eigenlijk ook het heilige daarvan. Hoe mooi het is als we die natuur kunnen ontmoeten en daarmee ook onszelf, omdat wij ook de natuur zijn. Je kan hem meezingen, zittend of liggend. Voel even waar je behoefte aan hebt. Earth and sky, sea and stone, hold this land in sacredness. Earth and sky, sea and stone, hold this land in sacredness. Earth and sky, sea and stone, hold this land in sacredness. Earth and sky, sea and stone, hold this land in sacredness. Earth and sky, sea and stone, hold this land in sacredness. Earth and sky, sea and stone, hold this land in sacredness. Hey out, hey out, hey out, hey,
Eerste keer earth and sky. Earth and sky. Sea and stone. Hold this land in sacredness. Hey, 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 Nou, de keeltjes zijn geschraapt. Tijd om even wellicht onze dorst te lessen. Pak even lekker een kopje thee. Zorg ervoor dat je een dekentje hebt en misschien een kaarsje voor het tweede deel van de les. En ik zie jullie over 5 minuten. Tot zo!